Beste kijkers, welkom hier bij in IJsendijken, bij Weitje Rock, eind juli 2023. En we staan hier bij een echte vedette en die heeft net een sprankelend optreden gedaan. We gaan even vragen hoe ze heet en waar ze woont en waar ze vandaan komt en zo. Hoi, ja, ik ben Rosanne en ik kom uit Sluis. Dus hier iets verderop. En ik ben singer-songwriter en ik maak Nederlandstalige muziek. Prachtig. We hebben net genoten. Het publiek ging wel uit hun dak, hè? Want ze begonnen mee te applaudisseren en te juichen. Ja, zeker. Het was superleuk. Superleuk als het publiek leuk meedoet. Ja. En dat geeft ook een goed gevoel als je op het podium staat. Dus. Ja, nou, een RTV Geldermond heeft jou een aantal keren gevolgd natuurlijk. Ik hoorde net bij de aankondiging de Voice van Vlaanderen, Concert at Sea en Weitje Rock. En mag je zelf vertellen wat ik allemaal nog niet genoemd heb? Vestrock ben ik ook nog geweest. Even denken hoor. Eindeloos Eilandfestival, Bevrijdingsfestival, Stripfestival in Knokke-Heist. Ja, het is ja. Verdrinken kon, nu mis ik jouw gezicht. Die woorden liet ik achter, begraven in jouw huid. Je geheimen draag ik rond als lood, veranker in spijt. Ik vergeet jou niet. Vertel mij waarom jij ons verliet. En als de tijd weer stilstaat, helen de wonden dan. Vergeef mij, alsjeblieft. Want alles vertraagt, herinnering vervaagt. Voel me nog steeds zo alleen. En na al die jaren besef ik wil jou om mij heen. Alles vertraagt, herinnering vervaagt. Voel me nog steeds zo alleen. En na al die jaren besef ik wil jou om mij heen. Zeg, hoe ben je zo gekomen om artiest te worden en zangeres? Nou ja, omdat het hetgene is wat ik echt graag doe. Ik krijg er echt energie van. Ik vind het super leuk om te doen en ik vind het leuk ook om... Het mooie van muziek is dat muziek mensen bij elkaar brengt. En ook op zo'n festival zie je dat. Maar ook al tijdens je optreden zelf merk je dat mensen gewoon vrolijk zijn. Je merkt gewoon dat het iets doet met mensen. Het brengt gewoon mensen bij elkaar. Ja, dat klopt hè. Zeg, jouw band, hoe ben je er eigenlijk aangekomen? Want daar ben ik zo benieuwd naar. Nou ja, zij hebben mij een berichtje gestuurd. Naar aanleiding van de Voice dat ze me gezien. En ze komen allemaal uit Zeeland, maar allemaal aan de overkant. Voor ons dan althans. Ja. En toen dacht ik, even kijken of het klikt. En het klikte supergoed. Ze hebben ook echt dezelfde stijl. Die past bij mij. En het was gewoon een supergoeie match. En ja, nog steeds, want we zijn nog steeds aan het optreden samen. Goedemiddag allemaal, Weitje Rock. Wat fantastisch om hier vandaag voor jullie te staan. Ik ben Rosanne en ik maak mijn eigen nummers.
Dit is mijn fantastische band. En het volgende nummer wat ik voor jullie ga doen heet Bewegende Tijd. Wetend waar de ochtendzon zal starten met de dag. Wetend waar de schaduw blijft in het donkerst van de nacht. Het is al laat. Daar aan het einde van de dag start je met een traan waar niemand iets van weet. Kijkt iemand verder dan een lach, of gaan ze verder met de dag? Voordat je het weet. Want verlaat me niet, ook al weet ik dat ik alleen sta. Twijfelend of ik hier wel hoor te staan. Beweeg mee in de tijd, doordat ik hier voortaan alleen blijf staan. Doordat ik alleen hier blijf staan. Laten we beleven hoe het leven echt kan zijn. Vol liefde en gebeden als een strijd tegen de pijn. Het is al laat. Want daar aan het einde van de dag het masker van die lach waar niemand iets van weet. En weet jezelf wel wie je bent, of maak je steeds mee met de trend waar niemand je ziet. Want verlaat me niet, ook al weet ik dat ik alleen sta. Twijfelend of ik hier wel hoor te staan. Ik beweeg mee in de tijd, doordat ik hier voortaan alleen blijf staan. Doordat ik alleen hier blijf staan. Doordat ik hier blijf staan. Doordat ik hier alleen blijf staan. Voor je gaat, beweeg ik in de tijd. Want voor je gaat, beweeg ik in de tijd.
Nou, ik kom zelf uit Hurst, maar ik ben nog gek op het strand in Groede. En als laatste lied, dat ging iedereen uit zijn dak, was de Avondzon. Hè? Ja. Vertel. Ja, Avondzon heeft toch wel een bijzonder plekje in mijn hart. Ik heb dat eigenlijk geschreven als een soort van ode aan de Zeeuwse kust. Waar ik ben opgegroeid en dat ik me altijd er heel erg fijn voel. En dat ik hoop dat dat fijne, vrije gevoel altijd mijn hele leven bij me blijft. Ook al blijf ik misschien niet altijd in Zeeland wonen. Maar eigenlijk is het door een soort van dankbaarheid van deze regio. Je maakt ons helemaal blij. Maar nou even een vraag, wat zijn je vervolgstappen? Weet je dat al? Ja, binnenkort komt mijn debuutsingle uit. Dat kan ik wel eens stiekem verklappen. Ja, er komen nog heel veel toffe optredens aan. Dus ja, als je op de hoogte wil blijven, volg me op Instagram of op Facebook. Want er komen echt hele toffe dingen aan. Nou, ik wens je veel succes in het vervolg. En bedankt voor dit hele leuke interview. Ja, dankjewel. Geniet nog van vandaag in je prachtige avond. Oké, dankjewel.